Wij kopen een goede succesvolle merken op marketplaces zoals Bol en Amazon. Op Amazon zijn er zelfs 50.000 die meer dan 1 miljoen per jaar omzetten. Kleinste overname, een paar ton, grootste overname, 16, 17 miljoen. Elke e-commerce ondernemer heeft hetzelfde probleem, dat is liquiditeit en cashflow. Ik rij een super oude Volvo, weet je. Ik investeer alles in assets die geld opleveren, waardoor je het leven kan leiden wat je dus al wat je wilt. Ik vind het super te gek om te ondernemen, maar je moet het leven nooit vergeten. Dat je, als je het heft in eigen handen neemt, dat je echt gewoon een epic leven kan hebben. Leuk dat je kijkt of luistert. Dat naar het allerleukste YouTube- en podcastkanaal voor ondernemers, 7DTV. Op zijn persoonlijke website, daar staan teksten als: in het jaar dat mijn business van 3 naar 7 miljoen groeide, spendeerde ik 3 maanden op Bali met mijn gezin. En ook een geuze titel, ondernemer op slippers. En dat is iets waar ik altijd een beetje jeuk van krijg. Weet je wel, miljoenen verdienen terwijl je op Bali zit en dan ga je later online cursussen doen en die ga je dan verkopen aan anderen die dat ook willen. Dat soort types. Maar tegelijkertijd is mijn gast knetterhard aan de weg aan het timmeren met Dwarfs. Een absoluut interessante scale-up in de wereld van e-commerce. Die groeit als een razende. Dus vraag ik me af met wie ik nou eigenlijk te maken heb. Met een ondernemer op slippers op Bali of met een keihard buffelende ondernemer. We gaan het vragen aan hemzelf, Bas Eurlings. Welkom bij 7DTV. Ja, Bas, welkom. Dankjewel. Excuus voor deze scherpe opening. Ja. Maar wat ben je nou? Ben je een ondernemer op slippers of ben je een keihard buffelende ondernemer? Nou, dat is de reden waarom ik mezelf dus ondernemer op slippers noem. Want er zitten twee elementen in. Ja. Dat is ondernemen en slippers. En ja, dat is eigenlijk hoe ik mezelf altijd neerzet. Want ik vind het super te gek om te ondernemen. Maar je moet het leven nooit vergeten. En dat is eigenlijk met een knipoog naar het leven. Want ja, je kan ondernemen wat je wil en sterven als een multimiljardair. En als je altijd 120 uur per week gewerkt hebt, dan denk je shit, het leven is nu voorbij. En wat heb ik eigenlijk gedaan? Ja. Dus dat realiseerde ik me vrij vroeg. En ik probeer heel erg die balans te leggen in. Dus ondernemen en echt wel toffe dingen neerzetten. En ook op high pace dingen neerzetten. Maar met een knipoog naar het leven, vergeet niet te reizen. Genieten van je kinderen. Slippers. Het is een iets genuanceerder beeld als wat ik misschien. Want snap je wat ik bedoel met die jeuk? Ik heb zelf ook jeuk van dat soort types. Eerlijk gezegd, want kijk, je hebt heel veel mensen die verkopen informatie, maar die doen zelf niet datgene wat ze aan informatie verkopen succesvol. Hè? Dus je hebt genoeg goeroes, en dat zet ik even tussen haakjes, die jou gaan vertellen hoe je op bol.com kan verkopen, hoe je rijker wordt met NFT's of cryptocurrencies. Ja. En vaak hebben ze zelf, zeg maar, in hun eigen keuken doen ze het niet succesvol. Ja. Hè, dus en ik heb het omgedraaid, want ik was succesvol in de e-commerce, of ben succesvol in de e-commerce, laat ik het zo zeggen. Ja. En daarna ben ik dus andere mensen gaan helpen om ook hetzelfde succes te kunnen bereiken met mijn informatie. Zo meteen over Dwarfs, want ik vind het echt een gek concept. Maar eerst heel even nog naar, zeg maar, jouw het ondernemer op slipper verhaal. En we kijken terug. Pak er eens 1 of 2 highlights uit waarvan je denkt van ja, dat zijn er wel momenten geweest dat ik denk van wauw, weet je? Ja, om je in een vogelvlucht even door de reis heen te nemen. Weet je, ik heb een technische opleiding gedaan in Haarlem, heet Business Engineering. In mijn derde jaar stage gelopen in China. Dus ik heb toen een half jaar in Beijing gewoond. Toen was ik 19. Nou, daar zijn mijn ogen open gegaan op het gebied van e-commerce. Ik dacht van ja, maak een kleine vergelijking in de prijs. En je ziet dat er marge te behalen is. Tijdens mijn afstuderen eerste internetbedrijf opgezet. Verschillende compagnons versleten in mijn eerste jaren. Een fysieke winkel had zelfs in het centrum van Utrecht. En daarna eigenlijk zat ik in een jaren 30 woning die ik zelf aan het opknappen was. Daar heb ik 2 appartementen van gemaakt. Eigenhandig opgeknapt zat ik met letterlijk in een bouwval met €300 aan mijn keukentafel. Ik denk shit, ik moet nu opnieuw beginnen. In de telefoonaccessoires gestapt. Niche webwinkels gemaakt. Iedereen deed de Coolblue strategie. Kleine webshopjes maken. 1 platform. Nou, dat ging me ook wel goed af. En dat ging door het dak. Antikraakkantoor gehuurd. Meteen 6 stagiaires aangenomen. Supergezellig. Toen ging ik deals doen. Groupon, vakantieveilingen, groepdeal. Het hele spektakel. Dat deed ik internationaal op een gegeven moment. Totdat de business eigenlijk stabiel genoeg stond. Althans, dat vond ik zelf. Ik wilde heel graag op wereldreis. Alles verhuurd aan de kant gezet. Mensen op kantoor achtergelaten in Nederland. 2 jaar lang rond de wereld getrokken. Daarna aan de business getrokken. In 3 jaar tijd 20 keer over de kop gegaan. Tot ik in 2018 de Crossborder Awards won. Als snelst groeiende crossborder e-commerce bedrijf van Nederland. Daarna andere mensen gaan helpen met het opzetten van een business op marketplaces. Toen mijn eigen merk verkocht aan een Amerikaanse partij en daarna Dwarfs gestart. Dat is even de vogelvlucht. Wat is de rode draad? De rode draad is altijd e-commerce.
De rode draad is ook inspireren en andere mensen laten zien wat er mogelijk is als je gaat ondernemen. En dat je, als je het heft in eigen handen neemt, dat je echt gewoon een epic leven kan hebben. En wat ook niet altijd over roos gaat, daar ben ik ook heel eerlijk in. Weet je? Ik bedoel, ik heb ook gaandeweg een burn-out gehad en moeilijke tijden gekend. En dat hoort er ook bij. Maar het maakt je wel een beter mens. En wat is er voor nodig om, als er nu mensen kijken en denken van, ah, fuck, eigenlijk zou ik het ook wel willen, maar ik doe het niet of zo. Wat maakt het dat jij het wel deed? Waar een wil is, is een weg. Ik zeg altijd, eigenlijk, we komen naakt en we gaan naakt in dit leven. Dus we hebben, at the end of the day, heb je helemaal niks te verliezen. Maar heel veel mensen denken dat ze iets te verliezen hebben. Want ze wonen in dat huis en ze hebben... Ik heb 4 jaar lang op een camping, een voormalige camping gewoond. Terwijl ik mijn business draaide. Ik bedoel, in dat jaar won ik ook de Cross Border Awards. Het maakte me echt geen drol uit. Ik rijd een super oude Volvo, weet je. Ik investeer alles in assets die geld opleveren. Waardoor je het leven kan leiden wat je dus al wat je wilt. Dus de vraag is eigenlijk wat je ervoor wilt opgeven om het uiteindelijk te kunnen bereiken. En veel mensen zijn niet bereid om er dermate veel voor op te geven om het te bereiken. En is jouw ambitie ook dat je daar dan vele miljoenen mee verdient? Want in principe om dit leven te leiden heb je niet eens heel veel miljoenen nodig. Klopt. Toch? Heb je ze verdiend? Nee, ja, absoluut. Ik bedoel, de gaandeweg. Ik heb ook mijn eigen bedrijf verkocht. Maar ben je financieel onafhankelijk dan? Nou ja, goed, kijk, financieel afhankelijk is altijd een groot woord. Ik denk altijd, dus ik investeer in assets die uiteindelijk moeten zorgen dat je eigenlijk als je niks doet, dat je gewoon je leven kan betalen. En dat heb je al bereikt. En daar zit ik nu wel dicht in de buurt. Ja. Dus, en dat is ook geen rocket science. Hè? Ik bedoel, kijk naar de quote 500. Hè? De meeste mensen die zitten gewoon in het vastgoed. En ook dat is geen rocket science. Mm. En sterker nog, de bank geeft je onbeperkt geld als je zeg maar gewoon 20-30% zelf financiert. Mm. Alle begin is moeilijk, dus het begin opstarten is moeilijk, maar daarna kun je... Ja, een soort van doorrollen, zeg maar, tussen haakjes. Dat klinkt toch allemaal simpel. We gaan het hebben over Dwarfs. In een nutshell, wat is Dwarfs? Wij kopen een goede, succesvolle merken op marketplaces, zoals Bol en Amazon. Dat is Dwarfs. Die koop je helemaal? Ja, we kopen ze helemaal over. Dus iedereen kent Bol.com of Amazon. Gecombineerd in deze marketplaces een kleine 500 miljard in omzet. En Dwarfs koopt en groeit succesvolle merken op deze platformen. Dus ja, als jij iets zoekt op Bol of Amazon, het staat bovenaan. We willen de category leaders kopen, zoals we dat noemen. En misschien voor de mensen die niet zo thuis zijn, dat zijn er nogal wat. Hè? Want mensen denken wel eens Bol.com, oh ja, dat is Bol.com die daar verkoopt. Maar dat is niet waar. Hè? Er zitten, ik weet niet hoeveel partners die daar spullen verkopen. Ja, zowel Bol als Amazon heb je de wederverkopers, zogenaamde wederverkopers die daar gaan spullen aanbieden. Dat zijn er bij Bol meer dan 40.000 op Amazon. Nog veel meer dan dat. Ja. Op Amazon zijn er dan zelfs 50.000 die meer dan 1 miljoen per jaar omzetten op het platform Amazon. En meer dan de helft van de omzet van die kanalen, zowel van Bol als Amazon, komt dus van die wederverkopers. Ja, precies. En die kopen we op. En die kopen jullie op. Dat zijn bedrijven veel. Wat zijn dat voor een schets? Is zo'n typisch bedrijf wat je opkoopt? Ja, dat is een mooie vraag. Kijk, op Bol zie je ook vaak wat jongere ondernemers. Ook vaak of ondernemers die zelfs een baan ernaast hebben. Of die. Het is echt niet makkelijk om een e-commerce geld te verdienen. Ben ik ook die een grote kast op hun kamer hebben staan met alle voorraad erin. Of is het toch Ja, bij wijze van spreken. Ja, of die garagebox hebben waar het spullen binnenkomen. Dat alles zit te stikken. En op te sturen naar Bol en dat soort dingen. Dus dat zijn vaak ook hele jonge mensen die dan in ieder geval iets met branding gedaan hebben. Want we kopen eigenlijk geen... ik bedoel, veel mensen denken dat ze iets van op AliExpress kunnen kopen, een logo erop kunnen plakken en dat ze een merk aan het bouwen zijn. Dat is eigenlijk niet hoe het werkt. Maar je wil echt zeg maar een uitstraling van een merk hebben, goede verpakking, goede doos, echt een merkuitstraling. En dat zijn de merken die uiteindelijk te beschermen zijn ook. Want ja, als je je merknaam al niet registreert, kun je al helemaal niks beschermen. En dat zijn de merken die we uiteindelijk overnemen. Oké, dus er moet wel wat staan al. Moet wel wat staan, En wat zijn de omzetachtige bedragen die dat soort bedrijven doen meestal als je ze koopt? Is dat tonnen of miljoenen? Kleinste overname, een paar tonnen. Grootste overname, 16, 17 miljoen. Tot nu toe. En stel, ik zit op bol.com en ik zit met een paar, weet ik veel, team van 3-4 man. En we hebben een kantoortje, we verkopen lekker, we doen 1-2 miljoen. En Dwarf komt langs en die zegt van, joh, we kopen jullie op. Waarom zou ik dat doen? Nou, waarom zou je dat doen? Het ga ik je ook uitleggen. Waarom mensen eigenlijk heel slim zijn om het zeker in deze fase te doen. Want wat gebeurt er nu in de wereld? Het is oorlog. De containerprijzen zijn van €3.000 naar €15.000 per container gegaan. Hè? Ik bedoel, we hebben recentelijk een prullenbakkenbusiness overgenomen. Ik kan je vertellen dat het transport duurder is dan de prullenbak zelf. Dus met andere woorden, de marges staan enorm onder druk. Dat noemen ze de landed cost of cost of goods sold in vaktermen. Mm-hmm. Maar die marges staan onder druk.
Dus het is eigenlijk, zit iedereen een beetje naar elkaar te kijken van wanneer worden de prijzen nou verhoogd? Want eigenlijk kan niemand meer fatsoenlijk geld verdienen in deze business. Elke e-commerce ondernemer heeft hetzelfde probleem. Dat is liquiditeit en cashflow. Je hebt namelijk altijd alles in voorraad zitten. Maak een ton winst. Je hebt 150.000 voorraad. Dan staat 0 euro op je rekening. Ja, dus eigenlijk heb je nooit geld. Ja. Dus je hebt nooit... En dan moet je nog maar het vertrouwen hebben dat je een waardevol merk aan het bouwen bent. Want dat is de enige manier om uiteindelijk een cash-out te doen in een e-commerce bedrijf. Niet dat je het product zelf. Niet per se, ja, het product zelf ook ontwikkelen, hè, en daar waarde toevoegen, absoluut. Dus dat is ook heel belangrijk. En wat betekent dat dan? Want jullie kopen het hele bedrijf. Ja, en wat doen jullie met de mens dan? Goeie vraag. We doen twee typen deals. Ja. En dan wordt het weer een beetje technisch, maar dat zijn asset deals. Dan kopen we de assets uit een bedrijf. Ja. Of we doen een share deal. Dan kopen we de share deals. Dus bij een share deal heb je vaak ook dat je de panden overneemt, de contracten, de warehouses en al dat soort dingen. En dan zitten dus ook nog de mensen in het bedrijf die je overneemt. En dan moeten dan een nieuwe plek krijgen binnen Dwarfs. En als dat niet lukt, dan is dat vervelend. Maar dan nemen we ook wel eens afscheid van mensen natuurlijk. Ja. Oké. Okay. Het is een vrij voortvarende strategie, zeg maar. Hè? Want wat is je doel daarmee? Want wat is Dwarfs dan precies? Is het uiteindelijk een soort van venture capital bedrijf? Of is het een e-commerce bedrijf? Wat ben je dan als Dwarfs? Want het is eigenlijk een beetje gebaseerd op Amerikaans concept toch ook? Of klopt. Ja, vertel eens. Trazio is de grootste die je doet. Die zijn 2018 begonnen. En zijn inmiddels rond de 10 miljard waard. Daar heb ik overigens ook mijn merk aan verkocht. Aha. En goed gekeken hoe wij het ook kunnen doen. Ja, het model is uiteindelijk dat we zijn dus een house of brands. En we zijn eigenlijk niet alleen een house of brands, maar we zijn ook een house of entrepreneurs. Want we nemen heel veel bedrijven over en doen share deals. En die ondernemers zitten ook nog binnen Dwarfs. Hè, dus kijk, vergelijk het een beetje met een Unilever, waar gewoon veel verschillende merken onder één dak worden gemanaged. En daarin zitten verschillende factoren, zeg maar, die ervoor zorgen dat die business als geheel veel meer waard wordt dan de individuele merken. Met als specialiteit, het zijn allemaal brands die op marketplaces hun spullen verkopen. Exact, exact. En waar hebben we het nu? Want hoe groot is Dwarfs nu? Qua mensen, merken? Vorig jaar mei zijn we operationeel begonnen eigenlijk. En hebben we het eerste jaar 10 overnames gedaan. Hebben 40 miljoen omgezet. En we zitten inmiddels met meer dan 70 man. Op één plek? Nee, we hebben dus een kantoor in Duitsland, in Groningen, in Maastricht, maar het hoofdkantoor is in Utrecht. Ja, maar dat is een soort van noodgedwongen omdat je die gekocht hebt. Exact, ja, exact, ja, ja, exact. Maar die moeten dus ook gaandeweg geconsolideerd worden en alle kleine warehouses wil je vanaf weer allemaal consolideren. Want de operatie consolideren, daarvoor kijk je nog op, want je koopt allemaal eilandjes en je moet het vervolgens consolideren op één ERP-systeem, één warehouses centraal. En dat is ook wel echt een hell of a job, zeg maar. Dus, en wie runt Dwarfs? Jij bent CMO? Klopt. En je doet met een aantal partners, toch? Ja, we zijn met z'n vieren gestart eigenlijk. En dan heb je Damian Beenhakker, een goede vriend van me ook. Die heeft zijn e-commerce business ook een aantal jaar geleden verkocht. Ja. Was eigenlijk een beetje aan het investeren her en der en aandelen aan het kopen en eigenlijk vrij weinig aan het doen. Ja. Toen kwam dit op zijn pad en zijn we eigenlijk allebei op die trein gestapt. Michiel van der Meer is ook een goede ondernemer, heeft met name... Ja, ik noem het een beetje copycat-achtige bedrijven in het buitenland neergezet. Denk aan een Funda, aan een Marktplaats en dat soort dingen. En met name in Portugal was hij succesvol. Daar heeft hij twee nummer 1 sites gebouwd op het gebied van real estate en Marktplaats, zeg maar. Mm-hmm. En Robert Wilhelm, die had eigenlijk het verstand van geld. Die is dus een doorgewinterde investeerder. Ik kon echt niet bedenken hoe ik geld moest ophalen en allemaal dat soort dingen. Dat is de bean counter, zeg maar. De CFO. Ja, hij is niet de CFO. Hij staat er buiten, maar hij bemoeit zich wel met de fundraising en dat soort dingen. Maar we hebben een andere CFO aangenomen. Hey, en jullie zijn met z'n vieren dan ook de shareholder van het verhaal? Of zitten er meer in? Want jullie hebben ook geld opgehaald, hè? Klopt. Kijk, daarom zijn we in mei operationeel gegaan. We zijn eigenlijk rond januari begonnen met de Series A fundround. En toen hadden we gewoon een PowerPoint-presentatie in een grote mond. En daarmee hebben we 37,5 miljoen opgehaald. En daarmee zijn we begonnen in mei. Met de eerste Serie A-ronde? Ja. Ja, okay, dus het was een snelle start. Een snelle start en ze hebben een combinatie van debt of schuld en equity. Dus het was 30 miljoen debt, dus niet meer dan een schuld waar je gewoon hoge rente voor betaalt. Ja. En de equity was 7,5 miljoen in het begin. En daar verwater je dus meteen als ondernemer. Want je begint natuurlijk met 25%, dus met je vieren bent. En dat was onze situatie in ieder geval. En daarna, na de eerste investeringsronde, verwateren die aandelen. En naarmate er meer investeringsrondes komen, want dat is ook het model. Ja. Dat je de slechte debt herfinanciert voor betere rentetarieven. En zo rol je eigenlijk door. In de hoop dat je nog wel een klein stukje overhoudt van een hele grote taart straks. Dat is het idee, ja. Want wat is het einddoel?
Ja, er is niet per se een einddoel. Kijk, deze markt gaat super snel. En er komt een moment dat dit gaat consolideren. Er was ook al sprake van dat Trazio de grotere mogelijk naar de beurs zou gaan. Nou ja, ik zie nu het economische klimaat in de wereld is gewoon heel snel omgeslagen door de oorlog, de grondstofprijzen en alles wat er gebeurt. Dus ik zie dat het nu niet het beste klimaat is om naar een beurs te gaan. Maar er komt een moment dat de kleinere spelers worden opgekocht door de grotere spelers voordat ze naar de beurs gaan om zoveel mogelijk waarde te creëren. En dat is eigenlijk het moment dat je erbij wil zitten om die consolidatieslag eigenlijk mee te pakken. Dus dan, en is dan jullie, of zijn jullie er niet mee bezig, maar is dan de strategie dat Dwarfs, zeg maar, het bruidje is dat straks internationaal wordt opgepakt of dat jullie zelf, zeg maar, de grootste worden? Ja, dat kan, dus kunnen twee dingen worden. Dus één, wij kunnen de grootste of grotere zijn in Europa. Ja. Maar we verkopen ook al Amerika nu. Maar of we worden opgekocht door een grotere speler en dan wordt het samengevoegd. Ja, maar wij zijn de eerste en de enige in Nederland die dit spel spelen. Dus dat is ook, ik vind het nog steeds bizar. We zijn nu een dik jaar actief en er is nog niemand anders opgestaan die hetzelfde doet. Nog geen copycat iets. Nee, en ik snap het ook wel, want het wordt het steeds moeilijker in deze moeilijkere tijden. Eén, om je e-commerce business winstgevend te runnen. En twee, om het geld op te halen. Die fundraisers die duren gewoon veel langer dan voorheen. Omdat het economische klimaat gewoon een beetje aan het omslaan is door alles wat er in de wereld gebeurt. Ja. Ja. Hey, voor alle jonge ondernemers die zitten te kijken en die in die e-commerce hoek zitten en die soms wel eens video's kijken die, nou ja, de van oké, je koopt wat in China en je verkoopt het in Nederland en dan een beetje dan komt het allemaal wel goed, zeg maar, in no time. Ja. Wat zijn de echte ondernemers tips wat jou betreft naar dat soort gasten die lekker ambitieus zijn en aan de weg willen timmeren? Ja, nee, goede vraag. Ik heb het altijd over het Apple model, hè. Dus je wil het liefst een hele kleine set producten kunnen verkopen aan dezelfde klant. En ik zou beginnen met één product waar je echt waarde aan toevoegt. Ja, dus op een gegeven moment heb ik een multifunctionele fietstas ontwikkeld die je kan gebruiken als rugzak, schoudertas en fietstas. Dus die kon je, zeg maar, soort van transformeren. Dus kijk naar hoe je unieke producten unieker maken door ze te innoveren. Hè. Je gaat niet vanaf scratch van een product bedenken. Dat is vaak veel te duur als starter, maar innoveer iets. Weet je, ja, voeg iets toe of maak het anders dan de rest. En lanceer dat op. Ik zou, als je met een klein budget bent, eerst op bol.com lanceren totdat je daar bovenaan staat. Nou ja, laten we zeggen dat je dan tussen de 20 en de 50.000 euro per maand als potentie zou kunnen omzetten met één product. Mm-hmm. Dan heb je eigenlijk al een business van een 500.000 plus, zeg maar. Mm-hmm. En als dat goed loopt, dan zou ik bijvoorbeeld naar Amazon Duitsland gaan. En als je hem daar, nou ja, laat ik zeggen, even aan de praat krijgt, ja, dan wordt het meteen een miljoenen business, zeg maar. En als je dit als jonge gast, als ambitie hebt, heb je daar geld voor nodig? Of zou je dat bijna, kun je dit met spaarcenten doen, zo'n product? Want die eerste stap is de lastigste, hè, denk ik. Klopt. Ja, bedoel, ik begon met 300 euro in een bouwval met kleine accessoires waar ik hoge marges op kon maken. Maar die tijden zijn wel steeds moeilijker geworden. Ja. Omdat als je het wil lanceren, moet je het aanjagen en met marketing en inkoop. En de containerprijzen zijn heel duur, luchttransport is duur. Dus je hebt geld nodig. Maar je kan absoluut met creativiteit en een paar duizend euro kun je beginnen. Alleen het eerste probleem waar je direct tegenaan loopt, als je met een paar duizend euro begint, kun je niet groot genoeg inkopen. Ja. Dan ben je waarschijnlijk binnen een paar weken bij je out of stock als je een beetje succesvol bent. Dan moet je weer 2 maanden, 3 maanden wachten voordat de nieuwe container binnenkomt of transport. Ja, nou ja, goed. En zo gaat het spelletje een beetje door. Ja, wat een vakgebied, hè? Dat is prachtig. Mooi verhaal, man. Ja, het is zeker prachtig. Ja, ja. Het is ook uitdagend, maar het is wel een mooi spelletje. Heb je een vakantie op de planning staan? Of? Ja, ik ga dus 6 weken naar Portugal van de zomer met de kids. Daar heb ik veel zin in. Mag ik je heel veel plezier wensen en heel veel succes. En dankjewel voor je ondernemersverhaal. Graag gedaan, man. Dankjewel. Dat was Bas Eurlings, beste mensen. En dankjewel voor het kijken. En heb je geluisterd naar de podcast en je vindt die podcast leuk, dan moet je dat gaan volgen. En dan moet helemaal niks, maar dan zou ik het leuk vinden als je gaat volgen. Of dat je misschien wel een review schrijft. Zit je nou op YouTube te kijken en je denkt, hey, gaaf, toffe ondernemersverhalen. Blijf hangen, over 2 seconden 2 nieuwe. Voor nu, dankjewel. Hoi. We'll be right back.